De vrijwilligers van Harkemasse Boys hebben het er maar druk mee. In tarrieding op de bekerwedstrijd in RKC Waalwijk waren te joenen, letten ze niet aan het tafeloer. Het wordt een beetje met spik en span de vaarlezer van de jongen. Dus het is wat oproemje en wat schemaatje. Het veel met de goed bijlezen. Omdat je komt er nog een meermachine. Die zal het even meer in baan lopen. Dit is al je mijn vrijwilliger, ja. Daar heb je centen verdienen in de afgelopen tijd. Ik ben al 50 of 60 stonden plussers. Dus nee. Wel hier op vrijwillige basis. Dat kent ik net, hè? Als alle werkzaamheden die in binnen, is het hoopje op een mooie wedstrijd. Ik hoop een mooie gelijk opgaande wedstrijd al een beetje volhouden kunnen. Om geen goals in te krijgen. En dan zou nog een keer erin inprikken kunnen, dat zou het mooiste zijn. Ja, het is afwachtje. Kansloos ben je nooit, zeggen we. Dat er geen publiek bij de wedstrijd wezen mij is voor Elsnien wel een domper. Dat is doodzonde, hè. Dat is van het ene, daar wordt dan wel blij dat het live uitzonden wordt vanzelf. Maar het is een dode boel om veel te hebben. En voor die spelers is er ook niks aan. Was hij er misschien wel 1500 man om veel te hebben. En dan is er altijd wat meer leven in de brouwerij. Dus dat houden we nou net. Die jongens met hetzelfde doen. Ja, er wordt overal poetst. Ja, er wordt overal wat ompoetst. Dat helpt net te lezen. De voorbereiding ben goed. Naar de laatste vlag. Kunnen de spullen maar komen.